Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Vanavond hebben we, laten we zeggen, het icoon van Kerkgoor. Zo ga ik hem even noemen nu. Die zeg maar verantwoordelijk is voor het weer oppakken van de 11e Kerkgoor op de maat. Goedenavond. Hallo. Stel je eens even kort voor. Ja, du zegt icoon. Ja, dus de lui kennen mich, dus ik hoef me niet voor te stellen. Voor de lui die mich niet kennen, en het zijn er toch nog wel een stuk of 11, denk ik, in Kerkgoor. Ik ben er Hans Hirsch, ik kom uit Kerkgoor en ik ben zo'n jaar en geboren in Kerkgoor. En de lui kennen mich misschien van de Einzelgängeroptocht, of je woont als Einzelgänger of als stoepes in het dorp. Met de KKS of met het jarretreffen, met de Spask-band Prietele Vol. Prinsie weer, hoor. Chocoprins, er ietsje van Kerkgoor. Ja, dan zouden de Lumich van kennen. Kunnen kennen, ja. Kunnen kennen. Jot, dat wordt dus de kleine introductie omtrent door Hans Hirsch. Vergunt even naar de muziek, want voor je natuurlijk gaan voor de 11e van de 11e Kerkgoor. Op de 11e van de 11e om 11 op 11. Ja, dan vangt er KVV aan, maar dan ja, dat je het nu gebeuren. De 11e van de 11e, de Lustrum-editie, wat? Zandvoort, gaat dat werden. Wat is de reden voor die geweer om dat weer op te pakken? Ja, het loor op de voet, wa? En de jongen, Ja. De jongen, de lui, mich vroren en bellen wat is los, maar ik was het ook niet. Mm-hmm. En toen had ik mijn, zal ik het beetje op het Hollands stoute schoenen aangetrokken. Die had ze toch wel maar aan? Ja. En toen ben ik naar de gemeente gegaan. En had ik gevraagd, wat ken ik daarmee? Mm-hmm. En dan heb ik dat evenement opgepakt. Ja. Want de historie daarvan, op een gegeven moment, we weten allemaal met corona, op het allerlaatste moment, inderdaad, afgezet, ja, en dan kiezen nog een jaar erheen gerapen, twee jaar niet. En dan, dan zei ze toe, oké, dan gunnen we er maar weer met beginnen. Ja. Maar wel op een speciale manier, hè? Ja, en dan moet ik nog even bij vertellen, de vorige keer wordt je gewoon te kort daar om je te regelen. Ja. Binnen 2-3 maanden kreeg je dat niet geschaft, want ik ben nu meer wie een jaar daarmee bezig. Het zorg je weer. Ja. En dus dan moet het jou toe of niet. Of niet, haal je nou. Ja, en wat ik wel, wie vraagt ze dat graag? Wie zat dat zo schön? Wat ze wil, maar de houdt een speciaal idee erbij om het op een andere manier te brengen als wie die andere keren, wat? Ja, nog meer kerkgrootse groepen. En ik hou eindelijk het idee om dat met die Janse oude kerkgrootse groepen te doen. En wat er neer weer was. Dat is leider niet gelukt, maar wat niet is, dat kan nog komen. Ja. En nu had ik wel Janse schöne andere groepen, allemaal van Kerkgoor. Ja, en dan met richtige oude, muziek, muziek, ook slager ertussen. Niet allemaal van de Remi Demi, is niks mis met. Nee. Maar ik denk dat dat toch de lui uitdrukt. Ja. Ik kan niet vertellen, in het DJ heen in het Landgraafse, dat deed dit al jaren en het is een succes. Ja, dat had ik hem verteld. Ja, dat Dirks, ken ze hem. Ja, dat Dirks. Dat is, maar dat terzijde, dat deed het al jaren echt de oude muziek ertussen door. En natuurlijk ook die nieuwheidjes. Maar als ze alles in kannen en kruiken. Ja, gelukkig wel. Ja. Er moeten nog geen puntjes op de i, zo wie men dat schon zegt. Maar 99,9% is geregeld en... Ja. En de berichten had ik al in het Zeedoen gezien verschijnen. Hè? Uiteraard ook op de social media. Maar er stond nu een groot artikel, hè? Er hadden een groot artikel in de Via Parkstad gestaan. Ja. En in de Hallo Kerkgoor, het dat blad, wenn ik mich niet... Ja. Hallo Kerkgoor. Daar stond het gisteren in, dus voor de komende week. Ja, dan bedoel ik. Dat is een flinke grote... in de andere stonden
het identieke. Ja. En natuurlijk de foto met de wethouder. Met de Tim Weijers. Op de maat. Ja. Met het schöne schilderij. Du hast ja immer Schilderijen bij dich, wa? Althans, het gerijmst of wat? Ik ga daar veel jaar inderdaad. Je hebt in Wieleren met je daar. Met de Mona Lisa. Ja, met een lastig portret. Ja. En ik daar iets prijs met je aan. Ja. Goed, speciale insteek dus. Richtig warm de oude carnaval. Even kort, voordat dadelijk naar de reclame in het uitscheunt. 11 op 11 vindt er Kerkrusser van Vastelovens 1936 vindt aan. Ja. Met hun 87e seizoen. Want volgend jaar aan die jubileum. 88. En indicatie, wie laat gaat het programma op de maat los? Ja, die jongen van de Kerkrusser Vastelovensverein die beginnen door om 11 op 11. En dat is een beetje ceremonieel. En daarna krijg ze nog 11 kanonschoten van het regiment. En wanneer die fertig zijn, endlich, dan beginnen we rustig met het programma. Voorhand een leuke DJ, die begint met, misschien dat ze hem kent. Die gaat niks goed, of wat? Reinier heet hij. Is echt wel... die weet toch precies wat ik wil voor muziek aan. Ja. En daar beginnen we rustig met het programma door. Ja. We zijn trouwens met ons tweeën. Door Paul Konemans en ik, dames en heren, vergunt u door echt de oude muziek. Door Paul kunt verhalen en ik ben van Kerkrusser. Dus dat werd schöne mischmasch op de maat tussen de artiesten door. Ja. De artiesten, ik zou zeggen, Los Major. Die had al je erin, toch? Ja. En je houdt er al nog een andere groepje erin. Dat had jullie ook al je hoort. En vooral je hoort. Even kijken bij dat oor. De ober van de Spas, Los Major, Rijnborg Club, Hander van jaar. Je Velles, Han voor ook gehad. Ja, dan ben ik het vertellen. Hè. Ja. Moest dat vertellen. En hoe houdt ze dat er Jo? Ja. Door Jo Smeets, ja. En die had dan vorig jaar gewonnen met de schöne prins, hoor. Ja. Ja, ik vond mezelf aan een schönere prins wie Chocoprins. Oh, nee, kwart. Dat kan ik me voorstellen. En daar houdt er een zing prinsenkap op. Houdt dat je zie je? Ja. Houdt je zie je wat dat voor een kap hoor? Ik ga nog eens zien wat hij voor... Dat wordt een narrenkap. En die hadden ze mij dit jaar ben ik er uitverkorene van je weer. Hè? Ja, schön. Dat zijn aimabele momenten. Alsjeblieft. Ja, alsjeblieft. Hey, en... de begint ook immer, want die hadden ooit een nummer geschreven speciaal voor de 11e van de 11e. En daar begint hij met en daar sluit hij ook met af. Om 11 op 6. En daartussen hadden we dus nog jede menge artiesten. Ja. Ja, Dat is gaat komen dat de lui zich een beetje een vuurstelling kunnen maken wat ze door kennen voor waarde. Voor hun natuurlijk geen tijdstippen erbij zagen, maar dan ze komen ze alleen maar voor dem of temper. Dus ik zou gewoon zeggen van, los maar komen. Er is enge groep, dem neem ik dat noemen. Dat is niet Jans verkeerig hoor, dat is zo hoor verkeerig hoor, een hoor verbogens. De herringbiezer. Ja, de herringbiezer. Ja, we zijn ook al eens een keer door je weer. En die maken ook stimmung. Ja. Dus dat is wat schön. Stond die garant voor, hoor. Ja. Nog meer? Vertel. De lui moeten toch weten waar ze heen komen, zo zeggen, wat? Ja, Jo Smeets, had ze gezegd. Han gezegd, de herringbiezer. Je Velles han gezegd. De Rijnborg Club. Ik zie even het papier, maar... Los Major. Ja. Ja. Radau in de boel. Radau. Alles verkeerig hoor. Ja. Louise Schwam. Ja, geweldig. Alsjeblieft. Ja. Daar hadden we nog een afsluiter. Het Limburgs Draaige Sterren. Ja, oh, wat geweldig. Duo de Radis. Die zijn er vooral erbij. En die hadden trouwens ook een geweldige medley. Hè. Als je dat ooit gezien en dan ja, zeker. En die komen natuurlijk wanneer het nog licht is. Alhoewel, wanneer ze komen wanneer het richting de duister. Je weet, dan hadden die lampje in die pakken. Dat is geweldig, ja. En dan hadden we natuurlijk erg voor de jeugd. Door Danny, hoor. Door Danny Powels. Ja. Die kunt, natuurlijk ook. En die staat natuurlijk garant voor knallen en toch wel de jeugd. Ja. En het schöne is dat ik na de herfstvakantie jullie alle scholen langs. En dan krijgen alle kinderen van groep 1 tot en met 8 is dat tegenwoordig. Die krijgen allemaal een kleurplaat.
En een schöne flyer met hingen erop de sponsors en vuren erop ook. Want zonder dan is het niet mogelijk Nee, natuurlijk. absoluut. En daar kunnen ze ook nog niet mee wennen. Met die kleurplaten. Die prijzen, dat werd natuurlijk nu nog niet bekend Nee, gemaakt. natuurlijk niet. Weer die prijzen je het uitrekken. Werd ook niet bekend gemaakt. Die lui moeten maar gewoon komen. Dus alle scholen verlangs. Dat zijn Oesmingekop, zijn het scholen. Dat zijn een klein 3000 kinderen. Ja, weer chic, want voor de helft van op de maat hebben. Ja, met de pap en de mam en de oma en de opa. Dan Is er maatje kling. Dan is er maatje kling. Ja, en ook, wat ik daar ook doe, en ik vind, ja, dat huurt er wel bij. Alle verzorgingsbejaardentehuizen waar ik nog niet bij je weer. De meeste had ik al gehad. De Hambos, Vierenschat, Lu van de Luker, hij. Wat had ze daar hingen bij het Hertenpark? Ik ben de naam even kwijt. Daar hing al een poos. Zo. Ja, weer schon, want die lui ook, die kennen met begeleiding naar de maat kunnen komen. Ja. En de haast door ook lui, de mensen, Hamburg, Kapelhof en zo die kanten, die zijn nog mobiel, met een scootmobiel. Die kennen inderdaad komen. Die hand dan misschien net door moet om de janse dag te komen, maar ja, al komen ze een standje. Even onder de lui. Precies. Ja, even onder de lui. In de frisse lucht. In het kader van de eenzaamheid. Ja, genau. Verzachte juist voorhanden net alles gehad. En gelukkig maar ook, hè, want ja, die mogen we uiteraard niet vergeten. De groep waar we het nu over hand, ja, vertel het zelf, Hans. Ze doen het niet meer zo vaak, hè? Nee. En ik ga ze warm zo'n jekje krijgen, doch dat ze er maat op komen. De laatste schrei. Ja, maar ze komen niet als de laatste schrei was. Dat is gewoon het DNA wat ze hand was. De laatste schrei met schöne schrei erbij, een beetje heavier muziek was. Door Arno en consorten. En ja, vergunnen hem vragen wanneer het de laatste keer is dat hij opgetrokken had. Dat is beduidend ook al een tijdje geleden. Huren tenminste in de volle bezetting, hè? Ze hand eens ooit op de 11e van de 11e gestangen, maar dat is inderdaad al het geleden. Dus de fans van de laatste schrei, die moeten sowieso boeten. Het feit dat ze natuurlijk sowieso moest komen naar Kerkhoor. En het schöne is, daarna kan ze door naar Landgraaf. En in Kerkhoor is afgelopen, kan ze door naar Landgraaf, want dan begint het toch. Ja, dan moet ze zich vengig wel eerst nog even het ijs Kerkhoor. Ja, zeker. En je drinken, en dan gaat ze dan naar. Drinken kennen ze er Jansen daar. Er zijn twee schön buiten barretjes. Belangrijk, ja. Ja, die stond barretjes. Het werd denk ik wel een schön groese bij de aftrap. Die jongen had een schön dik bij het Solange van Jules Café. Dat is trouwens geweldig dat die jongen door dat metdunt van de aftrap. Hè? Want ja, dat is voor de allereerste keer. Hè? Ja. Daar weer nog verklaven die hand erna en een DJ. Dus de lui die niet naar Landgraaf of voor Orta Ammerhen, ik vind dat ze sowieso een keer moeten blijven. Die kennen zich daarna bij de aftrap ook nog het amuseren. Of Urje Angers. Of Urje Angers, absoluut. Het is namelijk eigenlijk een beetje de bedoeling, maar Hans, laat maar gewoon de kou bij de heuren vatten, waar zal ik dan maar. Het is eigenlijk de bedoeling dat de lui na het programma op de maat je mogelijk op de ouderwetse manier, zoals dat vroeger was, op de maat in de horecagelegenheden de carnaval gaan snoeven. Wa? Rustig aan beginnen, hoor. Rustig aan beginnen. Ja, rustig aan beginnen. Je gemütlich, je drinken, daarna je het eten. En ja, wat ze dan nou doen, dat moeten ze zelf weten. Hoor. En er zijn nog daar zijn voor niks over. Maar misschien dat ze straks bij een eetgelegenheid kunnen en dan denken van, oh verrek, dat is een leuke aanbieding. Dat ga ik doen, dat vind ik lekker. Maar dat leuft nog allemaal, dat is nog niet helemaal rond. Of wel? Nou, ik wist dat de lui dus, dat had ik met de Misha van de Wirtschaft. Daar kennen de lui zich het 's morgens al. Om 11 op 11 spek en eier is. De mens het net. Of ontbijten. Ja. Alleen had er Misha mij gevraagd, dus even reserveren. Ja. Los even weten. Logisch. Met wieveel man kunnen ze? Kunnen ze met 2 man? Kunnen ze met 11 man? Ja. Kom ik om 11 uur of kom ik om 11:30? You know, dus even een beetje ja. bellen, reserveren.
via Facebook, weet ik het allemaal. Los die lui het wisten. Nee, dat is ook logisch, waar. Ja. Ik ken de gelegenheid, hè. De kent zo met 2 hongerman spek en ei eten. Dat gaat niet. Ken wel, mensen dat in groepjes steeds voor het wat ze vuren aankan. Dat bedoel ik. Daarom zal ze in zietblokken moeten werken wanneer het echt zo druk werd, hè. En dat is ook mijn insteek. Daarom had ik ook geen, wie me dat zegt, vrijsboedens op de maat. Nee, ik vang gewoon jangetig bij de wiertschaf holen, jangetig bij de aftrap, de hamburger, het koketje, misschien water Marcel nog een tas soep. Ik weet het je niet. Vergun het zie je. Ja. Eventjes nog in een notendop. Ohne sponsoren wordt het niet mogelijk geweest. Even een kort, ohne namen te noemen. Beleef Kerkrade uiteraard. Beleef Kerkrade kan je natuurlijk nemen. Die mij gesteund had. En waar mogelijk. Ja, dan had ik ook nog... daar is zo'n autocoureur enge. Max het ster. Oh, dat pas wereldkampioen worden. Ja, de wordt vrije sponsor terug in supermarktketen. Ja. Ik ga dan je zat dat geld beter geïnvesteerd kan worden in de 11e van de 11e in Kerkrade. Oké. Dus Ja, die sponsoren het toch al niet meer door, maar dus dat kan ze ook geld voor u doen. Ja. Jo, dat en de andere grootste sponsor die ik dan wel nemen, die zorgen dat de lui van de straat afblijven en af en toe zorgen die ook voor enge prins en zo, weet je. Oh. Ik dacht je ging naar. Dus in principe zetten ze die niet aan het werk of zo. Ja. Ja, en prins binnenkort is Sint-Nicolaas, hoor. Ja, goed. Dan Nicolaas. Goed, dat. Uiteraard, alle angerlu die erbij betrokken zijn. En alle angerlu die... geluid, lichtgeluid. Mijn vrouw die mij gesteund had. En mij al die ziet, die had ook nog niet gezegd... Jang man stond nog een hier, dan ben ik die kwijt. Lu van de gemeente. Lu van carnavalsvereinen die mij tips handje over gesteund. Die meewerken. Du kent het zo jij net nemen... En ik kreeg eigenlijk vrij veel hulp, vrijwillig aan je bonen. En die zaten van, hey, als ze door aan je dat, als ze door aan je dat, denk dat ze dat zo deed. Ja. Het zegeningen die je maakt moeten werken. Ja. Het is ongelooflijk wat erbij kunt kijken. Ja. En ik wil vast een grote dankjewel aan die zaken dat ze het opgepakt has. Verder de 11 van de 11e vergunnen zie je door Paul Kodemans en ik hele Mietskerk op de maat. Wie schon kan het niet bedenken, ja, dat wordt een idee van ons. En alle artiesten die komen, alvast een dikke verder dankjewel. En ik herinner er op welke manier ook bij betrokken is, Hans. Absoluut. En dus is verhelen. De blauwschuut is Ejelaan, maar of ze komen, ze zijn al die andere jaren gekomen, wanneer ze het in het programma je pas krijgt, denk ik dat die toch wel aankomen. Ja, nu komen die zeker, want voorhand het gemeld, dus dan moeten ze maar een leusje aangesloten vallen. Die moeten even nog keer komen, want de Paul kende nog persoonlijk allemaal. Dus kunt je het, blauwschuut, welkom. Hans, bedankt voor de komst in de studio. Doe bedankt. Adie en bis de 11 van de 11e. Het is nog maar eventjes een muntje weer en verzend door. Dat is een verder. Adie, wat? Adie.